Goeie, we zijn hier in de pomp. Je had het hier ook wat nice. Ja, klopt. We hadden een Nike onderbij. Het is net helemaal naai. We hier altijd alleen die had nog een locatie gekregen. Mede dankzij autobedrijf Kooistra hebben we nou weer. Oh, wie de bal? Ja, dat is de trainer. Gesneuveld. De bal weer in de tweede kant. We tegen niemand maar in het kanon. Was een veilig, maar hier kent de druk net door. En hoe vier kind is ze? Nou, hier kwam straks zo'n orenkant bij die plaats kwam de bal te lezen. Dus hier komt wel 4. Je hebt toch echt een bonk dit hier? Te bewust, oh die is kabit knallers. Nou, zo'n speeltje is het al wel. Ja, zo'n speeltje is het al. Of dien je het altijd al? Ja, we gaan nou van die hier een mooie ploeg hebben we erbij. We gaan wat meer jeugd van die hier erbij. Dus traditie wordt hier altijd wel voortzet. 24 bussen vallen mee in het kanonnetje, dus je het mooi erop. Dank u wel en een soort wilde jood. Dank je. Verrassend dichtbij. RTV